Friesland moet om aan de afspraken met het Rijk te voldoen voor 1 januari 2015 een tal locaties aanwijzen dat Wien komen moeten. Begin oktober is er onder leiding van oud-minister Winsemius een adviesrapport uitgebracht. Friesland voor de Wien. Een groep experts had naar 22 initiatieven zien. Zo'n Wienmoenenparken binnen Koonsrijk, 13 zonen naar de nederige aanpassings echt te realiseren wezen. Jonke Wienmoenen op het vasteland, we trekken naar plannen voor een park in de IJsselmar of bij de Oosterdiek. Het hing het daarmee van af hoeveel moenen er uiteindelijk op het land komen moeten. Hoe dan ook, alle plannen roepen een soort discussie op. Tjenstanders en natuurorganisaties laten haar verschillende keren jaren. Ze staan er gewoon, kerst misschien wel aannemen dat het nergens in Friesland moet. Er is zo volle verzet. De hele mierskip van Friesland leidt uit elkaar. Net in wil die dingen hebben, maar in het IJsselmar is des te kwalijker. Ik denk dat windmolens het beste langs bedrijfsterreinen en grote wegen geplaatst kunnen worden. Want dat zijn de plekken waar het landschap al sterk veranderd is, waar het al lawaaiig is en daar doe je de minste schade. Het vaststel dat deputaire steden nou mee komen is net definitief. Op 17 december moeten de provinciale steden uiteindelijk de knopen droog hakje.